Bent u een voorstander van het afschaffen van het leenstelsel voor studerende jongeren en de herinvoering van de basisbeurs? Dit wie een van de vragen die het leerlingen van het Dokkinga College aan Douwe de Vries van het CDA vregen. Hij wie te gast op de scholen om jongeren jeder actief te beloeken bij de Tweede Kamerverkiezings. Die vraag is, wat is jouw beeld bij christelijk-democratische politiek bedrijven? Ik ben altijd wel erg geïnteresseerd in politiek, want ik vind sowieso dat als je in Nederland wennest of in een land wennest waarbij stemmen maakt, dan vind ik wel dat het jet dat je die daarin verdiept wat er om die heen gebeurt. Omdat deze week de verkiezingen binnen, had de school hierop inspelen en ze neemt de skaatverkiezings organiseert, waarbij de jongeren alvast oefenen kunnen met haar een stem uit te brengen. Wat meer aandacht voor de politiek vinden ze tieren belangrijk. Over het algemeen is dit wel een beetje de periode, ze zijn 16 santje, dat ze vooral door scholen een beetje politiek bewust maken worden moeten. En dan gaat het eigenlijk, daar terug komt er een proces op gang eigenlijk van politieke bewustwording. Om de leerlingen alvast start te rieden op het stemproces, hebben ze zo goed als mogelijk alles probeert na te meiden. Ben moet een pasje meenemen, ze moeten hun stem uitbrengen en ze krijgen ook een beetje inzicht in wat zijn de thema's, waar gaat het over. En het gaat vooral ook over hun toekomst. Ook de leerlingen vinden dat meesten gebruik maken van haar stem. Zo'n beetje nieuwe wijze had er net één stemmen zoeken. Ik denk gewoon dat het heel belangrijk is dat iedereen een beetje politiek geïnteresseerd is. Ik voor gewoon de wereld om die heen en hoe het hier in Nederland graag gaan wordt.